Van de morgen weer een protte bewolking. En de komende dagen, ja, morgen ik nog, maar het weekend zucht er top uit. Joen en vannacht staan er gewoon meer opklarings. En dat jouwt een temperatuur tussen de 10 en de 13 graden op het verste loon. In het kust- en waardgebied zo'n 14 of 15 graden. En dat had ik alles te krijgen met de windrichting. Die komt van zee zuidwest en die is matig rond vrij krachtig. Maar in het waardgebied krachtig, dus komt er ook meer wind te staan. En dat hebben we morgen uiteindelijk ziek. Morgen hebben we bewolking. Ik denk letter op het dag wat meer zinnen. En de temperaturen morgen daar, ja, in een tonig. Die liggen overal zomaar bij de 20 graden heen. En de wind komt uit west tot zuidwest. Is eerst nog matig rond krachtig. De krachtige wind natuurlijk in het waardgebied. Maar letter op het dag houdt die wind een model. En dan zetten we op naar het fruitsjoch. Ja, dat wordt een top weekend. Top simmerwaar, want het ligt wel heel en dal, midden in de simmer. Als je sjuggen naar sneeuw, een temperatuur om bij de 22, 23 graden heen. En de zinnen er flink bij. Nog wel wat bewolking, vooral in de maandtijd, maar in de midden de meeste zinnen. En dan kunnen we toch nog wel even uit stroom. En dan terug naar de sneeuw. Dat wordt een dag maar zinnen. Ja, en nog eens een keer zinnen. En een temperatuur die de wijze maakt. Zo'n 24 graden. En dat betekent voor het oosten en het zuidoosten van deze provincie misschien de 26. Meestal, het is september. En hoe september waar sprutsen en na zomer man, je komt er nog eens even achterom. Maar zo'n 22 graden. Maar dan hebben we letter op het dag kans op een bui of een buiken. En ik denk, ik speciaal voor de boeren, dat we tak een beetje tieze marge een paar wierte dagen krijgen. Maar staan er gewoon weer stevige buien met kans op tonger. Ik kom er morgen wel op waarom. En we maken morgen dus maar weer even in het waarsje.